zo heeft gedaan. Vandaag als de neger naar school gaat, vertelt hij ja, 400 jaar geleden zijn je voorouders gebracht in slavernij, in schepen en dan zijn ze daar gestrand. Dat is wie jullie zijn. Jullie waren ergens in Afrika. Nee. Onze geschiedenis is veel groter. Er zijn veel dingen die ze ons hebben voorgelogen en die ze van ons willen weghouden. Dat is zoals dit. En die, geloof mij of niet, die grote zogenaamde Joodse families weten dat wij hier staan. En ze weten dat wij de ware Joden zijn van de Bijbel. Weet je toch die dag toen we daar stonden, kwam eentje. Hij had die soort rich blood. You can smell the devil. Want hij heeft die rich soort mammal mouth blood. Je ziet het aan ze. Je kan zien wanneer de witte persoon vanuit Amsterdam komt. Als hij buitenaf van Amsterdam komt en ze zijn hier, dan zie je aan hun gezichtsbouw dat ze anders zijn. Waarom? Ze zien er haterachtig uit. Waarom? Als je die witte mensen van hier zo kijkt, je kijkt in hun gezicht, je ziet die haat niet. Maar wanneer je die witte mensen van die andere buurten ziet, met alleen witte mensen in hun buurt en alleen maar witte mensen, dan zie je in die gezicht zo, hij heeft die haat zo. Dat is die shit. En zo iemand zagen wij vorige keer bij de camp komen, ging hij ons echt checken zo pap. Ja. Zo kan je zien dat die motherfuckers weten het. Van die shit van wat jullie Ze weten het. Dan denk ik, zijn jullie nou erachter gekomen wie jullie echt zijn? Maar het is simpel. Ze vertellen, waarom denk je dat ze ons in slavernij niet onze eigen taal liet spreken? Ze hebben onze hele nationaliteit uit ons geslagen. Die duivels toch? Wanneer je over slavernij praat, willen ze het niet. Lopen ze gelijk door. Ze willen niet dat je erover praat. Ze willen het niet. Ze willen niet erkennen wat hun voorvaderen gedaan hebben. Geef maar Isaiah 14 en 21. Zie je niet wat die vrouw zegt? Slavernij? Waarom? Ze willen niet dat we erover praten. Ze willen het niet. Ze willen het niet horen. Het is fucking parafos. Ze willen alleen horen van je toch? Andere shit. Let's all be friends. Dat soort shit. Wat heb je nog? Isaiah chapter 14, verse 21. Als je over dit begint te praten, als jij ook gevoelig voor hun, maar het hoort meer gevoelig voor ons te zijn, want wij hebben geleden, niet hun. Maar hun zijn degene die hun bek gaan opentrekken en die zeggen jij moet niet daarover praten. Terwijl deze mensen hebben jouw voorouders vermoord. De Bijbel vertelt ze zullen boeten voor wat hun voorvaderen gedaan hebben. Bijvoorbeeld die witte Joden, ze zitten ze nog steeds achterna, tot de dag van vandaag. Voor bullshit, die holocaust is bullshit. 77 miljoen. Nee, dit gaat dieper dan dat. Het gaat dieper dan dat. Dit is Hebreeuwse Israëlieten zoals je hier ziet op de site. 6 miljoen witte Joden. Welke herdenken ze elke jaar? Ik ga je weer geven, heel snel. 100 miljoen slavenafstammelingen. 77 plus miljoen Indianen en 6 miljoen witte Joden. Welke herdenken ze elke jaar? Een momentje stilte. Ze hebben geen momentje stilte voor jou of die Indianos. Nee, alleen voor hunzelf. Maar wanneer je over slavernij praat, dan zeggen ze nee, laten we vrienden zijn. Dat is een fucking leugen. Ja. Satans trucjes. Jullie zitten wel bang om dit te doen. Hé, maar je zit dit in die shit, man. Hoe lang doe je dit dan? Je kent al die hele boek in je uitgeven, toch? Ja, met die slavernij moet ik nog door Ja, zijn. Isaiah 14, 21. Dat is de spirit van de Vader die met ons hangt. Dat is waarom we bepaalde dingen weten. Right? Isaiah chapter 14, verse 21. Prepare slaughter for his children, for the iniquity of his father. De Bijbel vertelt, prepare slaughter for their children, for the iniquities of their fathers. Right? Dus maak klaar de slachting voor de kinderen, voor de zonde van hun vaders. Kijk wat ze door ons hebben gedaan. Als wij tegen ons zeggen, ja kijk wat jullie hebben gedaan. Ze zeggen nee, dat waren wij niet, dat waren onze voorouders. De Bijbel vertelt, maak je klaar, omdat die zonen gaan gestraft worden. For the children of the iniquities of their Is forefathers. het nog eens? Oké. Prepare slaughter for his children, for the iniquity of their father. Dus de Bijbel vertelt, prepare slaughter for his children, for the iniquities of their fathers. Dus die volk die dit bij ons heeft gedaan, hun vaders hebben dat gedaan, maar hun zonen zullen boeten voor wat hun hebben gedaan. Dat is wat de Bijbel vertelt. Dat is hoe God is. Omdat als jij weet, de Bijbel praat over reïncarnatie. Alle geesten die doodgaan, gaan terug naar de Vader en je komt weer terug tot leven. Zonder te weten wat jij in het vorige leven gedaan hebt. Dat is hoe de Vader doet. Geef me Ecclesiastes 1:9.
Daarom zullen ze boeten voor wat hun voorvaderen gedaan hebben, omdat ze hun voorvaders zijn. Maar wat bedoel je met de reïncarnatie? Reïncarnatie, dat is ook in de Bijbel. Jezus sprak daar ook over met zijn discipelen. Ja, en wat voor vorm bedoel je? Reïncarnatie, als jij een mens bent, dan kom je terug als een mens. Was je een vrouw, kom je terug als een vrouw. Was je een man, kom je terug als een man. Dat is in de Bijbel. Ben je een christen? Ja, maar dat heb ik niet gelezen. Als jij een goede christen was, zou je weten dat Jezus over reïncarnatie sprak met zijn discipelen. Nee, Dan hij gaan we zegt- je nu laten hij- zien. hij zegt- Matthews. Give me Matthews. Kijk, dan gaan we kijken wat Jezus zei. Als je een goede christen bent, dan Nee, moet je dit nee, weten. nee, dat moet je niet zeggen goeie. Want wie is goed? De Bijbel zegt dat niemand goed is. Dus Dat weet je wel. Maar zo bedoelt hij het. Want ten eerste, dit woord is niet voor vrouwen. Oh, wat bent u van die? nee, Welke was het ook alweer? Welke was het ook alweer? Begin bij Matthäus hoofdstuk 11 vers 7. Dan laten we even zien wat ja, reïncarnatie is. oké. Snel, want ik moet mijn trein pakken. Matthew chapter 11 verse Lees het snel door. verse 7. 11:7. And they that Matthew chapter 11 verse 7. And as they departed, Jesus began to say unto the multitudes concerning John, Ja, van dit is Jezus die spreekt. En Wat? Jezus is niet zijn naam. Zijn naam is Yahushai in het Hebreeuws. Lees door. what went ye out into the wilderness to see, as reeds shaken with the winds? Ja, lees door. But what went ye out for to see? A man clothed in soft raiment. Behold, they that wear soft clothing are in kings' houses. Vers 9, lees door. But what went ye out for to see? A prophet? Yea, I say unto you, and more than a prophet. Dit praat over Johannes. Lees door. De Jezus was aan het praten over Johannes. Lees door. For this is he of whom it is written, Behold, I send my messenger before thy face, Yep. which shall prepare thee way before thee. Which shall prepare thy way before thee. Vers 11, lees door. Verily I say unto you, among them that are born of women, there hath not risen a greater than John the Baptist. Johannes de Doper. Lees door. Notwithstanding, he that is least in the kingdom of heaven is greater than he. Oké, vers 12, lees door. And from the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven suffered violence, Yep. and the violent take it by force. Vers 13. For all the prophets and the law prophesied until John, Yep. and if ye received it, this is Elias, which was for to come. Yep. Dus de Heer sprak over Johannes. Hij zegt, and if ye will receive it, this is Elias, which was for to come. Dus hij zei, Johannes is Elia, die zou moeten komen. Begrijp wat ik bedoel? Nu geef me hoofdstuk 17 vers 9. Dan Mattheüs, niet ook dit. Matthew chapter 17 verse 9. Wat een beter dan dat. Matthew 19 vers 28. Mag even nu, Gewoon één geef me nu Mattheüs hoofdstuk 17 vers 9. Moet je van Genesis moet je naar Thessaloniërs gaan. Van Thessaloniërs moet je ineens naar Corinthians gaan. 17 what? Weet je, Matthew chapter het is 17 een verse puzzel. 9. Matthew chapter 17 verse 9. And as they come down from the mountain, Yahushua Jesus charged them, saying, Tell the vision to no man, until the Son of Man be risen again from the dead. Wat hebben hun te maken met And his disciples asked him, saying, Why then say the scribes that Elias must come first? Waarom? Er stond in Malekai hoofdstuk 4 geschreven dat Elia weer zou komen voor de grote dag van de Heer. Ook de engel, hij profeteerde al tegen de vader van Elia, Zachariah. Je zult een zoon krijgen en hij zal voor jullie uitgaan in de kracht en in de geest van Elia. Wat maakt Johannes dan? Elias. Dat is reïncarnatie. Dat is dus een kringloop. Elke geest die tot de aarde komt en terugkeert naar de Vader, komt weer terug naar de aarde. Dat is hoe de Vader dat doet. Verse 10. And his disciples asked him, saying, When then say the scribes that Elias must come first? Why then say the scribes that Elias must come first? And Yahushua answered and said unto them, Elias truly shall first come and restore all things.
ossen zijn, ze moeten in die buil toch ossen gaan. Die verslapen, een man drinkt eten, zo drinkt een andere vrouw. Weet je wel? Ze willen nooit Het is een weten dat reden. Jezus een donkere Maar probeer maar nu in deze Stop met die naam van die fucking man. Ik heb geen historie, ik heb ook geen deur. Hoe ga je iets van buiten? Ook andere dingen, But bijvoorbeeld it's, I eten. say unto you that Elias is come already, Dus hij vertelt jullie, Elia is al gekomen. Weet je wel? and they know him not. En ze hebben hem niet gekend. Weet je wel? But have done unto him whatsoever they listen. Likewise shall also the Son of Man suffer of them. Die mensen die op het lijst staan, zodat wij afgaan, zodat we foute dingen Then the disciples understood that he spake unto them of John the Baptist. Toen begrepen zijn discipelen van de Heer Jezus, Jehoshai, dat Jehoshai sprak over wie? Johannes de Doper. Dus Johannes de Doper was Elia. Dat is waar mensen niet begrijpen, dus reïncarnatie is in de Bijbel. Begrijp dus reïncarnatie is in de Bijbel. Iedereen die hier loopt, honderden jaren geleden of 500 jaar geleden heb je al geleefd. Maar je komt terug op aarde niet wetend wat je in je vorige leven gedaan hebt. Geef me Ecclesiastes chapter 1 to see. Dus Ecclesiastes, you can get it. Ecclesiastes chapter 1. Ecclesiastes chapter 1 verse 9. The thing that have been is it that which shall be. Dus dat wat is geweest is dat wat zal zijn. Je geest die is geweest, je gaat terug, je bent dood, is dat wat weer zal zijn. Dus alle kleine kinderen die geboren worden, dat zijn de geesten die terug worden gezonden. Begrijp je? En dat wil zeggen dat er miljoenen, honderden, duizenden geesten zijn. God werkt met dat God. Begrijp je? The thing that have been is that which shall be. Ja, dus dat wat is geweest is dat wat zal zijn. That which is done is that which shall be done. And there is no new thing under the sun. Dus er is niets nieuws onder de zon. Jouw geest is niet nieuw onder de zon. Waarom? Omdat jouw geest heeft al geleefd in vorige levens. Misschien was je wel daar in de tijd toen Jezus was. In het land van Israël. Want je bent een Israëliet. Dat weet je niet. Dat is de reïncarnatie. Je ging bij hoofdstuk 3 vers 5. In hetzelfde boek. En ik laat jou zo spreken. Ja? Dan ga ik daar gesproken. Ecclesiastes chapter 3 verse 15. That which has been is now, and that which is to be hath already been. And the Most High required that which is past. That which is Ecclesiastes chapter 3 verse 15. That which has been is now. Dus dat wat is geweest is nu. Is dat? And that which is to be had already been. En dat wat is geweest is al geweest. En dat wat nu is al geweest. Begrijp je hoe diep dat gaat? Lees dat. And God required that which is past. En God houdt steeds terug wat in het verleden al is gebeurd. Ja, He requires something that is past. Dat betekent, hij heeft het nodig, hij wil het. Een voorbeeld, die witte mensen zeggen slavernij moeten we vergeten. Maar de Bijbel zegt nee, jij gaat in slavernij jezelf. Wanneer de Mozart ons krachten weer teruggeeft van de slavernij wat hij van ons af heeft gepakt, dan gaan we iedereen hier fucking doodmaken. Maar 1/3 van deze ras gaat het alleen gaan redden. Want 2/3 van onze eigen ras gaat ook dood, want ze willen samen zijn met hun. Maar in de Bijbel staat, hun moeten we ook doodmaken. Hun moeten we als eerste doodmaken. En dan pas gaan we die andere ras. Alleen de Indianers en de Negro's, alleen hun gaan het doen. Nee, nog niet. Deze. Dat is wat de Bijbel zegt. Hoe dat van jou heeft ook een goede schrift. It's the book of Jeremiah, chapter 1, verse 5. Before I formed thee in the belly, I knew thee. And before thou comest forth out of the womb, I sanctified thee. And I ordained thee a prophet unto the nations. Dus de Heer sprak tot Jeremiah, voordat jij in de buik was, heb ik jou al gekend. Dat wil zeggen, God zag hem al leven. Hij was al een vader tot hem, maar hij is terug naar de spiritwereld gegaan. En God zegt, nee, ik ga deze geest hebben. Ik wil hem als profeet hebben in dat land. Dat is hoe God doet. Alle broeders die je hier ziet, wij doen de wil van de Vader.
Het was Gods wil dat wij nu vandaag de dag hier staan en profiteren tot deze mensen. Dat is Gods wil. In Spreuken hoofdstuk 20, vers 24. Proverbs chapter 20, verse 24. Man's going are of the Lord. How can a man then understand his own way? Dus de Bijbel vertelt, de wegen van een man komen van de Heer. Hoe kan een man zijn eigen wegen begrijpen? Jij weet niet wat je morgen doet. God weet wat je morgen gaat doen. Begrijp je wat ik bedoel? Misschien wil God je morgen in de gevangenis hebben. Wat gebeurt er? Dan ga je daar gaan, ga je in de gevangenis. Dat is hoe God werkt. Omdat ja, Job 33 verse dus 15. daarom moet je nooit zeggen, ik ga dit doen, ik wil dat doen. Je moet anders zeggen altijd bij vader is God. Job Dat 33. geloof het of niet, hij is boos, maar hij kijkt naar iedereen, hij ziet alles. Maar de Bijbel vertelt, zijn ogen zijn duizend keer scherper dan de zon. Als de zon schijnt, iedereen voelt zich lekker warm. En wat? God ziet alles. God ziet elke stap die de mens zet. Job chapter 33 verse 15. In a dream, in a vision of the night, when deep sleep followed upon men, in the slumberings upon the bed, then he opened the eyes, then he opened the ears of men and sealed their instructions. Der instructies. Dus als jij slaapt, kan God instructies in jou zetten. Wat jij de volgende dag gaat doen. Een grote voorbeeld daarvan was de profeet Daniel. God gaf hem bepaalde visies die hij kon uitleggen tot de koning van Babel. Daarom was hij een profeet. Het woord profeet betekent om van tevoren te zeggen. De visioenen die Daniel heeft gezien, wij leven vandaag in die visioen. Omdat hij zag een vierde beest en vanuit die vierde beest werd vernietigd. Dat is de koninkrijk waarin wij nu leven. De koninkrijk van de blanke man. Begrijp je? Maar ja, maar Allah. Ik laat jou nu spreken. Ja? Wil je spreken? Ja, check. Dus kijk, pak Joel. Joel 3:3 van me. Oh, nu ga jij hier staan. Dat is dan de taal precies. Bij de kamer. Wait. Mr. Kat. Okay, maar Joel 3:3. Let him speak. Let him speak. Speech? You want to speak? You speak a lot of time now. Maar doe jij You even? speak a lot of time. Ik heb Joel 3 en 3 van. Dit is Joel chapter 3 verse 3. And they have cast lots for my people. Kijk, ze hebben lotten voor ons mensen. Toen ze onze school leerden ze ons dat onze vrouwen verkocht werden voor wijn en die jongens verkocht werden voor de hoer, toch? Maar kijk, dat is alleen met één, dat is gebeurd alleen met één was en het staat in de Bijbel. Dus wat ze op school hebben gezegd van, ze verkochten onze vrouwen voor de wijn en zo, dat gaan we met hun vrouwen doen binnenkort, volgens deze Bijbel. King James Bible, lezen we. And they have cast lots for my people and have given a boy for a harlot and sold a girl for wine that they might drink. Dat they might drink, maar gaat verder, wacht. Dat ze kunnen drinken. Dus alleen maar om te drinken kunnen ze onze vrouwen verkopen voor wijn en onze jongens kunnen ze verkopen als hoer. Waarom? Ze zijn een flikkerras. Net als bijvoorbeeld, wat ik een voorbeeld gaf, Irak. Je weet ook die oorlog van Irak? Het is gewoon op tv dat ze die soldiers kunnen boelen. Die soldiers, die prisoners, kunnen ze fokken in hun billen. Waarom? Ze kunnen ook elkaar laten neuken ook. Want ze zijn de duivel. Ze kicken op die shit. En dat deden ze ook met onze mensen. Maar die grap is, nu hebben ze camera's en zo, dus ze worden gesnitcht. En hun fokken zelf ook, want ze maken foto's en zo. Maar in die tijd waren er helemaal geen mensen die ons gingen checken. En dan willen ze bijvoorbeeld dat je nu vergeet en zo. Maar in die tijd, niemand kwam ons zeggen van, hey, stop met die shit wat je doet. En zo verkoop. Dus stop met die shit wat je doet, verkoop die mensen niet door. En al dat soort dingen. Oké, lees verder. Yeah. And what have ye to do with me, O Tyre and Sidon, and all the coasts of Palestine? Tyre en Sidon zijn waar die cave people eerst dwelden in Mount Seir, voordat ze eerst gestolen hadden van de Moors. Daar zo dwelden ze eerst, dus het praat over hun, maar hun zijn nu in Europa, Australië. Yo, geen foto's man, geen foto's.
Nou man. Ja. Dat is mooi, Maar- Je moet mooie maar je kan op zijn minst kan je toestemming Je kan vragen. het vragen. Oké, heren. Nee,